Welkom bij Baksel.nl. Ik ben Arno Riemens, productspecialist verlichting. En vandaag gaan we een review opnemen over Sunlight Suite 2. Sunlight Suite 2 is dit pakket. Ik ga kort vertellen wat er in de doos zit, hoe het werkt en hoe het is aan te sluiten. Vervolgens wat het voordeel is van Sunlight tegenover andere pakketten. En daarna wat tips en tricks om Sunlight goed te gebruiken. De Sunlight Suite 2 reeks heeft 4 verschillende pakketten. Het basic pakket Economy, First Class en First Class Plus. We beginnen even met de doos van het basic pakket. Dat zit in deze doos. Alle pakketten worden in deze doos geleverd. En kijk even wat er in de doos zit. Nou, het pakket wordt geleverd uiteraard met de DMX interface. Die met USB naar de PC gaat en DMX in- en uitgang heeft. Daarnaast de software. Met de Suite 2 software erop, daar worden regelmatig updates van gemaakt. Dus hier zit een versie van de software op. Op internet, op de website van Sunlight zijn daar altijd updates van te downloaden. Die updates zijn gratis. En uiteraard de USB-kabel om aan te sluiten op de PC. Het tweede pakket in de reeks is de Economy versie. Zoals u ziet in dezelfde doos. Het verschil in interface met de Economy versie. Het lijkt in eerste instantie lijkt de interface hetzelfde. Alleen bij deze versie zitten er, zoals u ziet, knoppen op de interface. Die houden in dat de interface ook standalone gebruikt kan worden. Dus er kunnen shows in de interface geladen worden, zodat zonder de PC nodig te hebben er een lichtshow afgespeeld kan worden. Daarnaast heeft de Economy versie op zijn DMX uitgang 2 keer 512 uit. Dus ik kan en de uitgang 512 kanalen uitsturen en op de ingang, want de ingang kan ook als uitgang geschakeld worden. Verder het pakket, zoals ook in het andere pakket, de USB-kabel en de software meegeleverd. Het derde pakket in de reeks is de First Class versie. Zoals je ziet weer in dezelfde doos en dezelfde layout van de interface. Het verschil met de vorige versie is dat deze heeft naast een in- en een uitgang heeft die 2 uitgangen. Eentje op 5-polige DMX en een op 3-polige DMX. En de 5-polige kan met een speciaal kabeltje 2 keer 512 uitsturen en deze 1 keer. Dus in totaal hebben we 3 keer 512 DMX-kanalen op de uitgang. Daarnaast heeft de interface een SD-card slot met een meegeleverd SD-kaartje. Waarbij dus ook weer shows zonder de PC afgespeeld kunnen worden in de standalone mode van de interface. Dat zijn de belangrijkste voordelen van de First Class versie. Daarnaast wordt een SD-card adapter meegeleverd, de software, de USB-kabel en daarnaast ook een lichtnetadapter voor de standalone mogelijkheid. Dus zo kan de interface gevoed worden in de standalone mogelijkheid van de interface. Het laatste en meest uitgebreide pakket is de First Class Plus. Wat zit er in de doos? De interface ziet er in eerste instantie uit zoals de First Class en is ook eigenlijk qua uiterlijk hetzelfde. Het verschil is alleen dat met de First Class Plus kunnen er ongelimiteerde Ethernet DMX over Ethernet adressen uitgestuurd worden. En daardoor dus veel meer uitputmogelijkheden. Verder ook weer de standalone modus met de knoppen erop. Ook weer 3 keer 512 uit met via gewone DMX uitgangen. En de SD-kaart mogelijkheid om de shows op te slaan. Verder in het pakket de software uiteraard. De USB-kabel. En voor de standalone mode de lichtnetadapter. Om hem dus standalone te kunnen voeden als die niet aan de PC hangt. En het SD-kaartslot. We gaan kort een kijkje nemen in de Sunlight software. Omdat de Sunlight software erg uitgebreid is, ga ik de basics vooral eventjes meenemen. En hoe je eigenlijk begint met een lichtopstelling maken in Sunlight. Om te beginnen, dit is de masterpagina van Sunlight.
De masterpagina is uitgerust met een master dimmer en een master speed functie. Met de master dimmer kan bij live gebruik de gehele show gedimd worden. En in de speed functie kan elke knop wordt meegenomen, dus de snelheid van elk programma. Een handige functie van de masterpagina is het indelen in categorieën. Zoals je ziet zijn er een aantal shows aangemaakt die nu onder elkaar staan en die kunnen verdeeld worden in verschillende lagen. Door hier nieuwe zones aan te maken, dus bijvoorbeeld een zone moving heads, een zone ledbarren en een zone totaal. Worden er hier dus verschillende lagen aangemaakt. Daar staan nu geen knoppen in, maar die kunnen er ingezet worden door de layer settings. En zo kunnen de verschillende programma's gesleept worden onder een bepaalde laag. En zo kan de hele masterpagina eigenlijk ingedeeld worden in lagen, wat het overzichtelijk maakt voor live gebruik. Bijvoorbeeld in de discotheek of in de kroeg, als een DJ aan het draaien is, kan er heel makkelijk geswitcht worden tussen programma's. En dat ziet er dan zo uit. Dus zo kunnen er verschillende kolommen eigenlijk aangemaakt worden met verschillende programma's. Om het touchscreen vriendelijk te maken, kan er nog ingezoomd worden zodat de knoppen groter worden. Dus het gebruik met touchscreen is ook heel erg geschikt. Het aanmaken en editen van een knop werkt met een tijdlijn. Op het moment dat we de knop openen, zien we hier de tijdlijn waarmee de knop is gemaakt. En hier de verschillende lampen waar de knop invloed op heeft. Voordeel van Sunlight tegenover andere programma's is die tijdlijn waarmee heel makkelijk effecten en dergelijke gemaakt kunnen worden. Zodat een professionele lichtshow gemaakt kan worden in slechts enkele handelingen. Door hier effecten op de tijdlijn te slepen. Bijvoorbeeld bij ledbarren een kleureffect kunnen verschillende effecten gemaakt worden die standaard in de software zitten. Dus daarmee kan eigenlijk heel makkelijk al binnen enkele handelingen kan een professionele lichtshow gemaakt worden. Bij het aanmaken of bewerken van een programma kan aangegeven worden wat elk DMX-kanaal doet. Dit is een voorbeeld van een moving head, waarbij de pan- en tiltkanalen geselecteerd zijn voor bewegingen. En de master, dimmer en de shutter zijn volledig open. Wat Sunlight wel uniek heeft, is dat per DMX-kanaal kan aangegeven worden waar naar geluisterd moet worden. Dus of er naar de tijdlijn geluisterd wordt, of dat er bijvoorbeeld naar de Easy Step geluisterd wordt, waarin stap voor stap een programma gemaakt kan worden. Dus groot voordeel, ook weer het gemak. Hiermee kan dus weer makkelijk een uitgebreide programma gemaakt worden met enkele handelingen. Live controle van Sunlight kan bijvoorbeeld via MIDI. MIDI wordt ondersteund door Sunlight voor het triggeren van toetsen, voor het aanpassen van snelheid, van dimmen, dat soort functies. Een hele goede controller om te gebruiken met Sunlight is de Elation MIDICON. Die ziet u hier. Er zijn heel veel knoppen beschikbaar om programma's te triggeren. Daarnaast een aantal wielen voor bijvoorbeeld snelheid aan te passen. Een master fader en faders voor snelheden, voor dimfuncties of iets dergelijks. Daarnaast een aantal triggerknoppen om bijvoorbeeld een stroboscoop mee aan te sturen. Dus dat zijn touchgevoelige knoppen. Daarmee kunnen heel makkelijk een triggertoets aangemaakt worden die heel kort maar geactiveerd moet worden. De verdere knoppen van de MIDICON kunnen ook als flashknop of als aan-uitknop ingesteld worden via de software. Dus het kan zijn dat die ingesteld staat als indrukken is aan, loslaten is uit. Of als gewoon aan-uitknop, dat kan beide. De knoppen hebben verschillende pagina's. Er zijn 16 pagina's waarmee deze knoppen geprogrammeerd kunnen worden. Dus en dat is aan de linkerzijde hetzelfde.
Linkerzijde en rechterzijde zijn eigenlijk los van elkaar. Hier zijn 16 pagina's. Dus je kunt 16 keer kunnen de knoppen geprogrammeerd worden. Dat betekent oneindig veel mogelijkheden om te programmeren. En heel handig bij live controle. De MIDI-con van Elation die u zojuist zag, staat ook in de Sunlight software. U ziet live wat u op de MIDI-con doet, ziet u live in Sunlight gebeuren. Zo is het heel makkelijk om functies van de Sunlight software te koppelen aan een MIDI-commando. Dat kan door een knop te pakken en daar met de rechtermuisknop Link to MIDI controller. Daarmee kunnen dus de verschillende functies van de knop kunnen aan de controller gelinkt worden. Dus of alleen button activation, maar ook de button speed en de button dimmer kunnen aan de MIDI controller gelinkt worden. Wat erg handig is, ook weer voor live controle, om goed controle te hebben over de volledige lichtshow. Door dus bijvoorbeeld button activation aan te klikken en een knop op de MIDI-con aan te klikken, wordt de knop gekoppeld aan de functie. Zodat hij dus, zo is eigenlijk een MIDI-learn functie, zodat elke knop in Sunlight aan een knop in de MIDI-con gekoppeld kan worden. Een hele makkelijke manier om Sunlight te besturen dus. En elke functie, een dimmer, een speed, een activation, kan aan de MIDI-con gekoppeld worden. Het was een korte introductie in de Sunlight software. We hebben gezien wat in de doos zit. We hebben de belangrijkste basisfuncties van Sunlight gezien en wat daar de voordelen van zijn. En een stukje over de MIDI-aansturing van Sunlight. Op Baxio.nl biedt een set aan met de MIDI-con samen met de Sunlight software. Wat dus een hele goede combinatie is, wat we zojuist ook gezien hebben. Daarnaast mocht u bij aankoop van Sunlight er niet helemaal uitkomen met het programmeren, bieden we een spoedcursus aan van 1,5 uur die u kunt volgen en waarin dus veel verder wordt ingegaan in de Sunlight software, zodat u gelijk helemaal thuis bent in het programmeren en in het live besturen van Sunlight. Dit was de review van Sunlight Suite 2, mijn naam is Arno en tot de volgende.